Welkom allereer en welkom bij de Bizcast. De podcast waar zoals alles te weten komt over het Berne-Ipeloft. Joet ben ik hier met een heel soort mensen uit het AT, het artistiek team. En vanzelfs is ze er weer, the one and only Tineke. Applaus erbij, nou geweldig. Ja, nog applaus. En artistieke ontvangst, wat mooi dat kind. Hey. Super. En wat hebben we hier nog meer? Ik ben Joke Christ en ik ben al sinds een heel aantal jaren verantwoordelijk bij voor de muziek. Leuk, hoe lang doet dat al? Al 4. Sa. Nou, echt hè? En is het nog steeds leuk? Ja, het is nog steeds ontzettend leuk. Mooi, gelukkig maar. En waar hebben we hier? Nou, ik ben Geronimo en ik ben verantwoordelijk voor de dans, voor de choreografie. En dit is voor mij ook op mijn 5e jaar geweest. Zo. Dus, het is echt geweldig. Wat mooi. En vanzelfs is er nog meer in het artistiek team, hè? De regie. Ja, Brent. Ja. De regie. Ja. Vertel Ja. er eens even wat over. Ja, ik ben Brent. Nou, het witte werk wel een beetje nou. En te jaren mij Gerwin de Vries mocht ik dit hier de regie doen bij het Berne-Ipeloft. Dus het spul regisseren en het stuk oumakken. Mijn oumeidje. Dus prachtig om het waan vanzelfs. En een artistiek team. Waar is het al hier verantwoordelijk voor? Oh jee, nou van een heel soort dingen. In de basis is natuurlijk wel dat iedereen zijn eigen onderdeel heeft. Maar ik denk dat de kracht met Berne-Ipeloft is dat wij inhoudkoersdisciplines meedenken maaien. Dat was artistiek team een ontzettend soort willen hebben waren. En vooral dat wij heel snel schakelen kennen. Natuurlijk mijn bestuur, maar mij van alles en nog wat. Omdat ik met BM werkust. Dus Ja. ik denk dat dat de kracht is. En net om alles nou van die voeten wij te meer, maar just maar de waarsomstandigheden, hoe en wat en hoe het een bestuur dan dat hartstikke goed doet. En wij als artistiek team daar weer op aansluiten en daar de ouders ik nog weer aan boord hebben, dan denk ik dat wij heel rijk binnen in het team met mijn werkje. Dat denk ik ook. Ja, zeker. En Maatje van zijn vaststelling. Hoe gaat dat dan in zijn artistiek team? Hoe gaat dat te werk? Nou ja, wij hebben natuurlijk heel veel overleg met elkaar. En dit jaar hebben we natuurlijk heel veel los van elkaar gewerkt. En dan hebben we een paar repetities dat Joke met solisten aan de slag gaat. Ik ga met het ensemble aan de slag. En Gerwin gaat dan met de hoofdrolspelers aan de slag. En dan uiteindelijk hebben we weer wat repetities waar we het gedeeltelijk samenbrengen. En dat Joke en ik bijvoorbeeld heel veel samenwerken. Want ja, dans en beweging gaat natuurlijk heel vaak ook samen. Dat heb je ook wel gemerkt dan bij zo'n voorstelling. Dus het is ook heel belangrijk dat we daarin ook op elkaar inspelen. Ja. Henne, zijn repetitieproces dat mij hem dan leiden bij zijn artistiek team. En dat komt dan allereerst te jaren in zijn technisch weekend moet het allereerst een beetje kleerwijzen. Het stikt met een beetje kleerwijzen is dat we oorendingen met kostuums en met techniek en dat soort dingen kunnen toevoegen. Hoe bereid je hem daar op voor op zo'n technisch weekend? Ja, van Safira is die daarop voorbereid is. Er is natuurlijk wel een soort van draaiboek is die hollen, maar nogmaals, we binnen boeten, we werken met bijen. Zeker, ik had een aantal bijen het helemaal fit binnen van tevoren, dus daarin moest ik gewoon schakelen. En dat we in dit technische weekend ik wil te zien dat bepaalde dingen wat letter te plak voelen als oors en oren dingen juist heel goed gaan. Want als het ergste bijen die winnen heel goed in changementen eigenlijk voor het al en de winnen. Ja, die koest heel goed de uitspraak niet maken. Wie een hoon, zeg ik heel goed aan. Dus eigenlijk is elke keer wel in zo'n technisch weekend. Het is wel gestructureerd, maar het ik een soort uitdaging en brengt het nog mee, zeg maar. De ene keer is het decor, de andere keer is het welbevinden van sommige bijen. En weer een andere keer is het wat oors. Maar uiteindelijk komt dat ik altijd weer goed. Ja. Want Tineke, hoe wie het oudoen hier in het technisch weekend? Hoe hast je dat ervaren? Nou, dat wie hoofdregisseur Gerwin, die speelde natuurlijk ook mooi bij theater. En dat bracht inderdaad in het technisch weekend toch wel wat denkjes naar voren. Werd er had je net het hele technisch weekend hem er ik bij hebben kon. Nou ja, daarin moesten we inderdaad machinaal echt wel even wat skekelen. En dat hindert ik helemaal niks. Dat had hem ik al je weer redden. Maar er is
voor mij is een technisch weekend altijd een weekend waarin dat alles op zijn plek valt. Vaak heb ik dan in de reeks er nooit daar net heel volle showen. Dus weet ik net helemaal wat er komen gaat. En dat zag ik dan vaak pas in de technisch weekend. Waarbij we eigenlijk vaak vreeds altijd een season van... Oké, er is nog wel iets beetje werk aan de winkel. En dat wie ik inderdaad deze keer extra. Maar toch, toen sneut jongens, de laatste tror in. Ik echt ziet van, ja jongens, dit komt goed. Ik kan er vertrouwen in. Laat maar komen. Ja, daarom. Ja. En dan gaan we naar zijn eerste vaststelling daar. En hoe is het dan om mij te krijgen in het AT? Best mij is een technisch weekend. Er gebeurt een heel soort, best een heel soort ontwerp. En dan mij is die vaststelling eigenlijk spelen. Hoe is dat? Is dat spannend? Is dat leuk? En wat komt er alweer bij te Shen? Nou ja, natuurlijk is dat heel erg spannend. Kijk, voor die kinderen is dat natuurlijk ook... ze staan voor het eerst ook voor zoveel publiek. Nou, dat merk je dan ook wel. Hè? Dan komen ze voor het eerst het podium op. En dan zitten ze eerst ook te kijken van... Wow, wat een mensen. Dus dan kost het weer even wat tijd om daar aan te wennen. Dus dat zijn dingen wat je vooral wel merkt. Maar ik denk dat voor iedereen na zo'n eerste voorstelling... dat iedereen dan ook echt het gevoel heeft van... Oh ja, nu is het ook echt klaar. En nu kunnen we gewoon genieten, zeg maar. Ja. Ja, en als artistiek team dus een heel soort in oren naar de vaststelling en maakt ze van een vaststelling. En op een gegeven moment dan is het klaar. En dan is het net zo volle meer verrorie, want het best wel ontspelen. Maar tijdens een vaststelling, wat is dan de rol van het artistiek team? Nou ja, kijk, we hebben natuurlijk altijd wel notes, hè. Dus na zo'n voorstelling zijn er altijd wel dingetjes die we nog aan kunnen scherpen. En dat geven we dan weer terug aan de Bern. En zoals posities, waar kom je op, waar kom je af. Probeer daar nog iets meer duidelijker te articuleren. En dus we geven dat soort notes altijd wel mee. En gaandeweg dan zie je ook wel dat de voorstelling ook steeds meer op zijn plek valt. Ja, en tijdens de vaststellingen krijgt alles dan echt mij wat er gebeurt. Hoe het is met het welzijn van de band en hoe het alle rint en hoe stin de band erin. Is dat echt een onderdeel van het binnen van het wezen van het artistiek team? Ja, het is ik vooral gewoon al in voordat zij opkomen, dan hebben wij natuurlijk al een heel skoft hand van een oorens 5. En we hebben een bepaalde structuur daarin om de band erop voor te bereiden. Dat doe ik mij en waar. Wij hebben achter de schermen hebben ouders, maar Brent, wie sto ik een van dit hier die echt onmisbaar is voor het welbevinden van de band. Dus wij zitten dan in principe op de tribune en ik het script aan mij lezen om eventueel als het nodig is in te steken. Maar daarin denk ik dat dit de kracht is, dat wij mij een wargeer werkje. En dat wij weten dat ze achter de schermen binnen bij Jim, dat ze daar in goede hand binnen. En dan hebben wij weer dat oerlis is met mijn Jim, zodat die band gewoon jongen worden, dat ze zichzelf snel laten kennen. En ik denk dat de groei ik vooral zit in het hele stuk van ik waar nog eigenlijk geen spreekbeurt hier aan op squallen. Tot ik heb nou een ervaring waarin dat ik waarom zocht op dat ik gewoon de rol van mijn leven spelen. Ja, dat nou in het ensemble is of ergens wat anders. Maar dat is gewoon echt van onschatbare wereld. Ja. En dus hij is dan echt oer het proces van vast aan vaststelling en de structuren. Wat doch je hem dan al hier? Nou ja, het is, ik kom op een gegeven moment in de muts in de griem en mijn zenders en eerst is alles naai, dus dat kost even tijd. Maar ja, ze mij om de beurten toys uitdelen, maar wij staan dan ik in een kring en dan met mijn Shannon hebben we de hand beet gewoon om die concentratie. En een stukje uit de articulatie, de dag daarvoor wat minder weer, dat is even een extra een oefening doorst op die articulatie. Maar we hebben temperaturen nog een oude vaststelling waar we alle jaar net van wisten dat ze in Nederland komen. Dus dan slepen we maar koelpacks en dan zorgen we dat de kleurletter aanbinden en dat de zenders net versoepelen omdat een bij een heel bot zwit. Dus het is eigenlijk, zoals ik zie, ik denk dat we daar heel erg fijn, vind ik, dat ik echt zelden in een team werken heb waarin we het samen doen en dat we eigenlijk zonder volle te sissen gevoel van een waar weten wat je om elkaar hebben. En dat is ongelooflijk waardevol. En dat is hier ik. En iedereen nog even zij stappen verder en denkt mij en helpt mij.
En zei het net, nou, dit is mijn taak net. Nee, die drukt ik een koelpack bij een band in de nek en die doet ik hem en dit. Het is prachtig. Ja. En dat is ook al heel uniek, hè? Want Echt uniek. hoe meer voorstellingen en producties we nu ook doen, ook bij andere plekken ook, hoe meer je eigenlijk merkt wat voor luxe het Bern Ieper losspel eigenlijk is. Hoeveel er wordt geregeld, hoeveel er met elkaar wordt overlegd en hoeveel iedereen voor elkaar over heeft. Dat is gewoon echt, echt een luxe positie. Ja. Hè, en bij die vaststellingen die komen dan aan. En dan wordt er een heel soort coördineerd worden. Nou, dat gebeurt voornamelijk door die. Maar dit hier weer direct inderdaad het waar. Wie je net altijd Nee. cool. Nee. Wat doorstaan? Nou ja, en sowieso, hè, dat is het enige wat je net plannen kan bij een belofspel en dat is het waar. Op het moment dat inderdaad op temperaturen heeg voorspeld worden, dan ben je er eigenlijk de hele tijd allemaal bezig, al dagen van waar gaan we heen en je houdt die lange termijn wat in de gaten. En in de holle hek dan eigenlijk zelf mijn eigen plan al lutsen. Mooi. Ja. Maar ja, eigenlijk wil ik het zo. Maar kleer ik je dan nog wel even in conclave. Hè. En vaak bij meerwaar is de geluidsman Sieberen altijd mijn steun en toeverlaat Ja, echt wel, daarin. ja. Hè. Waarin wij heel dicht even contact hebben over hoe en wat. Dat hebben we nou hek wel vregen. Maar gewoon dan echt vanuit hoe het zijt. Sjuggen, net vanuit het, we kennen het spelen omdat het wie het wordt. Nee, gewoon van, denk je maar wat er goed om doorgaan om zus of zo. Ja. Dus dat haakt bij meerdere partijen dienen en uiteindelijk daar een klap op doen. En ik denk dat wat we dienen, dat heel goed uitpakt is. Ja, Ja, zeker. Het is echt, hè, vanzelfs die voorstelling plant en de meesten niet aan kaartjes kocht. Maar er is eigenlijk altijd de reservedatum. Ja. En we gaan dit hier echt net precies zijn van, we doen de reservedatum van die vaststelling, want soms moet het met het even oors. Ja, we hebben natuurlijk in je verplaatst. Ja. Hè, de eerste Ja. vreedsmiddelsvoorstelling, wat we voor het eerst doen, die hebben we voor het verplaatsen moeten. Achterna misschien hier met echt naar de jong zetten, maar Ja. toen al. Maar kleer, wie ziet komt soms krijgt even wat Precies, letter. ja. en inderdaad van Jelve Fjouwen naar Jelve Zonnen weer een hele goede set. Ja. Om te doen. Dus ja, je moet er gewoon anticiperen op alles. Maar en ik daarbij meestal om je heen vregen. Van je met dit gevoel wat ik deel of zo. Ja. Ja. Ja, en die vaststellingen ben dan bezig. En dan binnen Ben vanzelfs heel erg in de structuur. En de maaierburgers echt alle jaar. En alles begint wat erin. En meestal na je première, tweede vaststelling, dan erin alles op automatische piloot. Elke niet dat wat iemand waan. Gaat er dan nog wel eens wat mis? Er gaat zeker nog wel eens wat mis. Het is alleen nog wel zo op het moment het publiek dat in de gaten. Wij hopen dat natuurlijk net. Maar het is hier gewoon intern. Voordat we deze podcast begonnen, hier week even verschrikkelijk de slappe lag. Is het intern gewoon dat je bepaalde dingen wil beleven. Dat er even een krekje in te pisje moet. Of anderzijds. Dat de ventilatoren net aan te sleten binnen voor bepaalde situaties. Ja, en ik denk dat dit ook de kracht is. Hoor. Zolang maar een lageerwerkje dat die humor er ik is. Ja, en wist, even als voorbeeld, op een gegeven moment stonden maar hele warme temperaturen, maar echt hele warme temperaturen. En dan just gewoon ik dat, ja, het is heel nooit net opvallen, maar in je krek even snel een masker wat jij eromheen doet, omdat die was gewoon smoort in de hitte, dan zal het publiek dat net in de gaten hebben als je wij dat wil. En anderzijds bloedneuzen achter de schermen. Neem maar op, er is ik één keer geweest, nou ja, dat wist ook eens genoeg, want er wist erbij dat je meer EHBO achter de schermen wint als ons. Een hele bijzondere vaststelling, ja. Wat het publiek mij krijgt is dat hij één keer even in goal had of zo, terug een zender die het heel snel daarna ik weer uitstond. En dat zie ik de kracht van Brent op dat moment, vond ik. Ja? Want die hier echt... Ik heb zien al heb gestuurd, zender uit. Ja. Ook eerst net spelen. Ja. Dat juist hier, hè? Dan moest het. Als er iemand een bloednoos of zo. Ja. Dan kennen wij Ben vanzelfs net altijd het podium samen opsturen. Nee. Hè? Dus dan ben ik keuzes die staan in de vaststelling besmaakt. Ja, dat werkt eigenlijk heel prima. Ja? En dat is ik gewoon daarin ben bij was toezeist. Ik vreeg je altijd even. Ik heb wel een idee, maar ik vreeg je. Ik denk dat dat de kracht is. En ik dat wij weten dat er zoiets gebeurt, dat je hem daarop kan passen. Ja. En dat gewoon op elkaar aansluit. Maar echt dat er vanuit
medewerkers van u die wol op de tribune zitten. En Epke komt dan, hey, er zit nog een fles op de hoeken van het Ja. podium. Ja. Hebben jullie er even voor? Ja. Nou ja, dat dus. Ja, en dan zoals gewoon dat elke in is sabelus. Ja. En Ja. die is samen bezig met de vaststelling met gewoon stingen. En Ja. elke is gewoon scherp ek op dingen waar ze net verwachten is dat elke niet de scherp op is. Klopt. Nou ja, Dus dat, en als wij ja. op een gegeven moment zorgen dat een band is maar wat staren gaat, want dat weer met de warmte natuurlijk, dan zorgt op een gegeven moment dat een band in een soort van staarpositie komt. Nou, dat herkennen wij in band. Dat we achter de scherms is het denken er even om, want deze is een beetje wat net helemaal fit, zo oogt het. En dan, nou ja, en dat is gewoon heel mogelijk. Ja, en vanzelfs is met zoveel omstandigheden, mij het waar, mij ben, met zoveel ding, net in vaststelling is denk ik hetzelfde. Nee, zeker net. Nee, voor de schermen net en achter de schermen Nee, ook net. zeker net. Nee. En dat is denk ik echt de kracht van, Ja. van Sam Berne Ippeloft. Ja. Ja. En dit hier, wie ik wil van Jim denk ik wel spannend, want Jim ga ik mij spelen. Ja. Hoe wie dat? Nou ja, ik ben wel van plan om nog een keer wraak te nemen. Ja. Ja, maar we hebben gedaan wat er in het script moest. En dat was, nou ja, ook alweer een leuk moment natuurlijk. De meeste keren. Want daarin zoals ik dat wij als team natuurlijk ook humor hebben. En dat ik dacht, als er nou nog een voorstelling was hier, dan ben ik, als je Geronimo heel even een grapje met mij uit de laatste keer. En andersom heb ik dat bij hem ik wel eens doen. Dus ja, en dat mij er ik wel bij hebben. Maar ik Ja. vond het op zich wel leuk. Het wie wel dat ik dacht hier van nou, hoe valt dat zeg maar bij het publiek? En een aantal dachten echt dat misging. Want ik kon wel wat stenen zitten te skoppen had het zal lieken. Dus iedereen dacht al, oh, en dan hier ze pas volle letter in de gaten. Dus dat weer wel leuk. Maar ja, als volwassenen in een band hier belooft het in, maar krijg een beetje hoe het valt. Ja. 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 Ja, dat is wel zo. Maar ja, goed, het weer voor Tineke wel leuk, want die is al elke keer al het sjaakje. Ja, en nou ik werd het. En nou ik werd vanzelfs. Ja, en dat weer heel leuk. Ja, dat je het in de script schreeuwen van nou, ik heb toch vind het wel leuk vinden als dat van tevoren eens even vregest, hè? Als ik er wel in wil. Nou, toen zei je van, ik heb er al zo'n Willem hoor in oktober, november, toen ik dat script kreeg, heb ik al zo zitten te geniezen. Nou ja, leuk. Ja. Leuk. Ja, dat is echt prachtig. Maar dan wordt het alleen maar erger, want dan kom je artistiek erachter dat je best nog een heel soort ratten op een voorzitter smieten kan. Ja. Dus Dat is leuk. Dat is dat Heel leuk. uiteindelijk werkt het wel een beetje Ja, tegen. en ik bleek gewoon ik bewust steen. Ze moesten. Maar Ja, nee, Brent dat- is smiert. Ja, die mocht de laatste keer. Want we hadden natuurlijk een beetje wisseld. Ja. Die weet van tevoren nog van. Want ik wist wel dat die bakker ook kwam. Maar ik bleef echt steen Ja. te wachten. En dan zei ik nog een keer mijn tekst. Komt al goed? Ja, nog een keer de En dan cue. wacht ik even. En dan dacht ik, oh ja. Ja, en dan Mike Ren. Ja, nou Oh, Mike ik first. paspoort. Ja. Ja, veilig giet voor alles nou. Ja, ja. Ja, hey, en de meis van zelfs als artistiek team, als Ginoor, een heel soort met die bandwerkie. Echt een heel soort. Bist 2 dagen in het weekend, jaren lang, bist er mee bezig. Jim kende de band als Ginoor. Ja, de ouders kennen de band vanzelfs ook wel heel goed. Maar Jim kende de band als Ginoor. En Jim zussen ook ontwikkelen. Een heel soort. En dat mij Jim dwaan. Hoe viel dat? Dit is een cadeautje waarvan ik nooit hoopte dat ik dat zou hebben mocht. Ik zeg serieus weer dat dit het mooiste is wat ik doe in een jaar. En ik vind ik altijd wat aan het eind aan goelen. Ik vind dat het begint eigenlijk bij de auditie zoals is, maar dat is dan een aantal banden helaas altijd teleurstellen. Maar dat vinden we dan al net leuk. Maar hier smijt je zang groeit terug en dan komt ze letter naar wenkertje in en dan is het gewoon altijd nog een beetje klapt je het krijgt wat warmer van dat ben je beloofd. Ze zoals dat het wat een virus is, maar dat is het ik echt. Ja, Maar dat dit is net echt, erg. dit is zo geweldig dat dit wel maar is. Dat is uitzonderlijk. Dat heb ik nooit ergens ooit getroffen. Ik heb een heel soort mooie dingen in. Ik wil ook niemand te kwaad van. Maar deze jonge band, zo groeiend. Dat is prachtig. Ja, en het is ook heel mooi om te zien hoe graag ze ook willen. Hè? En dan gaan ze er ook heel hard voor vechten. En in het begin dan is het nog een beetje zoeken van, oh ja, maar wat kan ik wel en wat kan het niet? En ik heb normaal gesproken in een normale les, dan
kunnen ze ook wel wat vrijer zijn. Maar bij ons is het wel belangrijk dat je gewoon hard aan het werk bent. En dat je gefocust blijft. En dat je goed luistert ook. Goed aantekeningen maakt. Maar deze basisdingetjes die pakken ze zo serieus en goed aan. Nou, we hadden iemand van Bernie Plospul, die kende zelfs de paginanummers uit haar hoofd. Dus op het moment als wij een tekst opblazen, wist zij welke paginanummer dat dan was. En dat is dan zo professioneel voor zulke Bern. Ja, het is echt fantastisch dat je ze zo ziet groeien. Dat is echt bijzonder. En dan na de tijd, als dan jullie hier in mij werken, dan had je een laatste vaststelling. En daarna geven we vanzelf nog even afsluiten met de ouders en met de band. Hoe zult je daar dan op weer waarom? Nou, het is dat ik heel veel moeite heb met tranen loslaten. Maar ik voel wel echt wel die druk, zeg maar. En het is altijd wel een emotioneel moment. Want je werkt heel intensief met elkaar voor een half jaar. Je werkt met AT, je werkt met überhaupt het hele team. Je werkt met al die kinderen. Je ziet ze groeien. En dan heb je toch even toch een beetje dat familiemoment. En dan moet je daarna afscheid nemen. Nou dat is dan toch wel weer behoorlijk pittig. Ja. Nou ja, en dat is het verschil, denk ik, tussen als je gewoon een ier belooft of iets oors voor langere tijd speel je mij volwassenen bijvoorbeeld, dan kun je dat team samenstellen en dat soort dingen. Maar wij hebben natuurlijk elk jaar een nieuwe groep bijeen. Want het bloed in de leeftijd groep zo'n 8. Dus er is net een ier dat het hetzelfde ploegje bijeen is. En natuurlijk heb je dat op school en ik wil dat je orkesten hebben of dat soort dingen. Maar hier is het wel echt een nieuwe samenstelling. En dan is het soms gewoon heel jammer dat na een ier, dat vielen zich echt. Sommigen kennen nog een keer auditie doen, oren kennen dat net. Het is ook altijd maar weer van oren, dan is het weer een nieuwe ier en dan beginnen we compleet weer blanco. Dus dat vielen zich echt wel. En aan de ene kant had het zijn charme. Ja, kijk, wel eens het idee als is het net voor iedereen altijd echt helemaal duidelijk dat wij dus elke keer met een blanco ploeg bij beginnen. En die maakt je dat helemaal bij mij. En dan is het echt voor hun soms gewoon dat wie het binnen je ploft. En dan komt dat net weer. En dat is best wel lastig. Zeker als je daar aan thuis vielen. Ja, vanzelfs. En daar had denk ik echt het gelokhand in het AT-werkie. Maar dit hier en vorige hier en ook al een paar keer, kies het echt als mem mij maken. En dat is iets wat sto, weet ik, echt goed bescheiden horen. Maar hoe is dat? Nou, aan de ene kant, op het moment dat mijn bij een auditie doggen, dan is het ik net vanzelfsprekend dat ze mij doggen. Dus ik onthoud mij van stemming en ik herinner uit. Ja. En aan de andere kant is het ik zo dat je eigenlijk soms je eigen wel een beetje vergeten bent. Met iedereen aan het jongen en aan het dwan, maar je bent er echt vanuit je professie. En wat ik merk is dan dat hele traject hoorn en dan ken ik net echt bij mijn emotie als mem. Zat nog daar heel grut, ik zit de filmpje maar en ben ik daarmee bezig. En had ik dan later, maak het Jacob Fokkers altijd sinds met de film en dan ken ik heerlijk daar van die film zitten en dan komt alles in één keer en dan denk ik, dat is mijn. Ja, dat is dus net. Ja. Maar ik zie wel hoe bot dat ze groeien. En het is letterlijk dat ze beide zijn hebben, want het is ik net altijd makkelijk op oren plakken soms in het leven van Ben zeker net. Dat ze zeggen op het moment dat ik met Ben in beloof ben, dat is mijn ultieme geluk. Daar kan ik mijzelf wezen. En daar kan ik groeien. Nou, dat is heel bijzonder. Ja. En ik kan één ding vertellen, als mem ben je nog dankbaarder dat je bent, dat beleef je mij, als dat ik het al viel in het artistiek team. Mooi. Ja. Band die zich echt thuisvollen. En dat is waar wij als artistiek team om mij werkje en waar we echt heel dankbaar voor wezen. En waar ik echt dankbaar voor ben, is deze podcast. Want dit is alweer de laatste en het is klaar. Ik hoop je hem alle volgend jaar weer te zijn. Geef je hem kaarten van nou april weer. Tot dan en ontjen. Hi ha hemelen. Clear.